gebouwen, objecten en interieur tot hun ontwerp komen. En hoe zoiets dan keer op keer weer uniek kan zijn. Met de deur in huis vallen, gaat de deur verder, of daar de gat van de deur. Wat zegt de deur over jou en je woning? Niet alleen. En je krijgt je behoud. Ik zei ze echt nog niet. Goh, ja, je moet helemaal niet schrijven. Ja, dus. Hi Anouk. Hi Jan. Natuurlijk staat hier aan de deur open. Daar ben ik blij mee. Welkom. Dank je. Jan, wat zegt de deur over jou en je woning? Als je een mooie deur hebt die past bij je deur, is het ook weer een stiekem manier van zo'n huis. En je begint bij de voordeur. De visitekaart van je huis, welkom. Zeker als je een mooie deur hebt, hè. Niet zo'n mooie standaarddeur, maar echt een mooie deur met veel ornamenten, wat hier heel mooi past bij je woning. Om de hal naar de woonkamer, dat is vaak een heel mooie deur op bij je keuken binnen. mag niet Met andere ruimte, waar ook weer een mooie deur kunnen komen, ook weer bijpassend aan je interieur.